idee van een drive-in bioscoop op het Zeiland zit vaai. Omdat het zien wordt als boetenevenement, maar er maar 40 bezoekers komen. Met 2 in een auto zullen er maar 20 auto's staan kunnen, in steeds van 90. En dan kan het net teruggaan. Nee, los van de sfeer, het kan nooit uit. Het kost het behoorlijk wat om een drive-in del te zetten met professionele filmtechniek. En met 20 auto's kan dat gewoon net uit. Films vertonen in de harmonie wordt een probleem. Zij het moertje na de films in de foyer met maximaal 30 mensen net de sfeer net de bezoekers nou graag van komen. En wij moeten de harmonie helemaal ombouwen tot bioscoop. Er is geen echt professionele bioscooptechniek aanwezig in de harmonie. Ja, dat is een hele grote kostenpost voor het festival. En als er zo'n handjevol mensen kan zitten en net nooit kan zitten, ja, dan kan dat gewoon net uit. Joert kwam er een nieuwe frustratie bij voor de organisatie. Ik heb onderwijs hierheen een mailtje gekregen dat de openingsfilm die wij helemaal roen hien, een grote nieuwe première uit Ierland, is ik waarom loopt nou crack. Dus ik ben een beetje behoorlijk teleurgesteld eigenlijk. Ja, nou moeten we zien hoe we dat oplossen. Om dags de films op een grut doek belibje te kennen, gaat het filmfestival naar oren plakken met een bioscoopsale. Zoals de Koornbeurs in Franeker, de Lawaai in Drachten, maar ook de bios in Heerenveen en in Drachten en Cine Sneek. En in Lauwert de Pathé Cinema. En ja, ik ben een beetje verrast, maar ze zijn ook super enthousiast om uit te werken. Voor thuisblowers is er online een selectie van films die het jaar draait hebben. En in gearworking met Omroep Friesland komt er een talkshow en een filmprogramma.